de vorige keer dat we hier waren, stond er achter dit raam, nevenhoes nummer 12, stond binnen een pop verkleed als broed. Maar toen deed er niet eens de deur open. En... Oh. De bruid is gevlogen. Het plaatsgemaakt voor een bosje tulpen en een citruspers. Maar ja, nieuwsgierig als we zien. Hallo. Bellen we toch maar even aan. Immers op de trap. Goedemiddag. Hoi. U bent aan het... Klussen. Ja? Kennen we Limburgs praten? Ja. Ik weet je wie ik ben? Nee, geen idee. Onderweg, het programma van L1. Ja. En kijk je wel eens naar L1? Heel soms. Heel soms. Wat wij doen is door de ganse provincie rijden. Ja. En als we ergens iets zien Ja. wat ons nieuwsgierigheid wekt, een soort van trigger, Ja. dan bellen we aan en proberen we erachter te komen wat het verhaal bij de trigger is. En een tijd geleden waren we hier en toen stond er een bruid. Of zo gaat. Ah, en de engel. En een engel! De engel, dat was een kerstengel. Oh, dat was een Dat was kerstengel. een kerstengel, ja. Ja, Jo mende al van het was rond de vaste boven in tijd, maar het was dus... En een kerstengel. Ja. En staat er altijd een kerstengel? Nee, natuurlijk niet. Alleen maar kerstmis. Nee, dat snap ik, maar eerder jaar. Nee. Dat was het eerste jaar. Ja. We hadden aan de kerstboom. En Ja. toen dachten we, ik ga een etalagepop aan de broedskleed. Nou, daar hebben we dan de kerstengel van gemaakt. Ziet je kunstenaar? Nee, helemaal niet. Nee. Zo zie ik op dit moment wel de route. Ziet je aan het klussen? Ja, met verven. Oké. En ja, dus nu staat er een bosje tulpen en een citruspers. Ja. De engel. Het dat ook nog een betekenis? Nee. De engel ligt op zolder. Oké. Uitgekleed. Maar ziet je een type wat zeer creatief is? Ja. Zien er meer voorbeelden van? Nou, ik heb me een hele tijd terug een aantal etalagepoppen gekocht. En ik vind het gewoon leuk om die af en toe wat aan te doen. Met leuke kleden. Met de carnaval zien het carnavalskleden. En dan ooit de kerstmis, ja, dan werd het een engel. Dus hebben we de carnaval, de vastelovend, we hebben de kerst. Ja, en ik heb mensen weten dat ik broedskleden leuk vind. Dus af en toe kreeg ik een broedskleed. En soms heb ik die allemaal een broedskleed aan. Maar op dit moment liggen ze opgeborgen op zolder, omdat we even geen plaats hebben. En we is? Minder mensen en ik. De Miens. Ja. Dat klinkt niet als Ja. ik ben van Wilder. Nee, ik ben van Heetse woon ik eigenlijk. Kijk, Ja. woon ik eigenlijk? Ja, mijn vriendje, dit is mijn vriendje. Hij woont hier. Oké. Ja. Maar je ziet Duk heen, moet ik dit zeggen? Ja, zeker. Ja, zeker. Ik ben Bas en ik ben Wel. Wil. Ja. Met 1 L of dubbel? 1L. 1 L. Uit Heidse. Hoe heet ze? Ja. In Heidse is het mooi, Ja, zeker. maar hier is het ook mooi. Hier is het gewoon zangers. Mooi. En hoe heeft ze die huidige vriend leren kennen? Via Relatieplanet. Dat huren we wel dukker. Dat de eerste, de beste. Gangen weg. Ja, echt. Ja. Dus daar heeft ze niet lang op gezeten. Op de Relatieplanet bedoel ze. Nee. Nee. Wat was die foto dan door? Was dat ook in een broeskleed? Of? Nee, ik zoet, dat zei het er nog altijd over. Ik zoet dat ze de madeliefjes. Ah. Ja, een Engeland. In een bloementuin. Ja, nee, gewoon een graasveld waar madeliefjes. En dat was voor hem de trigger. Hij vond dat een leuke foto, ja. Ja. Hoe lang is dat geleden, Wil? In juli hebben we een jaar een vraai. Dus binnenkort is het, dus dat is nog pril. Is nog vrij pril, ja. Dat is nog pril, Wil. Mhm. Ja, misschien gaat er dan nog iets leuks voor de raam. Maar toen...
Ja, denk ze dat ze misschien ooit nog eens een keer een broedskleed aanduist? Voor die eigen trouwerij? Nou, een broedskleed weet ik niet, maar ik sta er niet gek van te kijken dat je ooit nog trouwt, joh. Ja. Echt hoor? Ja. Bist ik een van die... Van die degelijke, joh. Nee. Hey, loop me even uitpraten. Bist ik een van die hopeloze romantici die nog geloven in tradities en ware romantiek en... Nou, ik ben niet gescheiden. Ik heb mijn man verloren. Dus ik ben wel iemand die heel trouw is, denk ik. Ja. Dat is natuurlijk een ander uitgangspunt, denk ik. En dat is daarom ook weer een huwelijk geloof. Oké. Nou ja, niet oké, want er is die een man verloren. Ja. Hoe lang is dat geleden? 3 jaar. Dik 3 jaar. 3,5. Goed, dat is eigenlijk ook nog pril. Ja. Maar goed, het leven is te kort om alleen te blijven. Vind ik. Ja. Wanneer was voor dich dat schakelmoment van wat ze nou is, het leven is te kort? Vorig jaar zomer. Vorig jaar zomer, toen was er een situatie in mijn omgeving dat ik denk, hoe is het afgelopen, nu wil ik niet meer alleen zien. Nou, toen heb ik me aangemeld op Relatieplanet. Nou ja, goed, en dit is eruit gekomen. En wie het het? Nico. Nico. Ja. Hoe is Nico nou? Werken. Oh, wat duidt het? Dat is klusser. En dan is er misschien wel werk zat. Ja. Ja, ik zag het. Ja, veel mensen zien toes nou. En die Ja, gaan- hij werkt bij mensen privé toe, hè, en die zien zelf naar het werk toe. Dus die kunt voor de rest niet meer stijgen, dus dat gaat goed. Ook nou, in de coronatijd. Ja, dat bedoel ik ook. Ja. Maar, dan is Nico wel, denk ik, een type die vertrouwen inboezemt. Als mensen hem alleen lopen bij de toes terwijl ze zien gewoon werken. Ja. Ja, ik begin te vertrouwen. Wat is het voor een type? Nico? Ja? Ja, wil je een leuke, ja, ik ben een leuke vent. Spontaan. Lief. Ja? En een leven. Ja. En heel veel op dich en de madeliefjes. Ja. En hoeveel stikken op in eerste instantie? Op zijn gezicht. Ja. Wat het grappige is, in eerste instantie, ja, ik weet dat zoals op zo'n relatieberoeps gezeten, dus Nee. je moest zich aanmelden met een foto natuurlijk. En ik zoog zijn foto niet. En ik vroeg dus van ja, dat is lekker makkelijk chatten hè, zo'n foto. En toen ging dat het over en weer, hij mannen dat ik wel zijn foto zoek. En ik zei ja, nee. En op een gegeven moment had ik zoiets van ja, nou dat vind ik goed geweest, hij is me voor de gek. Ik wens zich veel plezier en dan ben ik het klaar. En toen kwam er wel een foto, zit er van hoe zie ik ook wat je verkeerd hebt gedaan. Ik heb de foto alleen publiek, voor mezelf zichtbaar en in het publiekelijk. Ja, toen zo is hij gezeten en dacht ik van, oh, nou, dat zit er wel aardig goed. Oh. Ja, en zo is het gekomen. Dus het had maar zoveel gescheeld. Dat wel. was het niet gelukt. En dan was het niet gelukt. Ja, dat klopt. Dan was het nog een Nico geweest. Ja, dan Dan was het misschien Nico geweest. een Ton of een Pol of een... Of nemers, kan ook natuurlijk. Of Nemers. Want zo'n relatieplan is niet zo mijn ding, moet ik zeggen. Ik was ook sowieso net op tijd, want ik had het gauw genoeg gezien met relatieplannen. Ja. Blij dat ze er vanaf best. Ja. Maar dan had ze al vrij snel De engel neergezet, ja. Ja, dat klopt. rond de kersttijd, Ja. want ja, toen koos je elkaar pas een paar maanden. Ja. En toen kreeg zich carte blanche van Nico Ja, hij wilde in de kerstboom zetten. Ik zei, ja, dan zetten we bedichte kerstengel in plaats van bij mij toe. Ja, dat hebben we dus gedaan. En dat heeft hij inderdaad voor het raam gestaan. Wat grappig zeg, dat is toch al een tijdje geleden. Ja, maar ik zeg net ook, voordat we je aanbellen, ik zeg ook tegen de mensen toe, ik zeg, we zien nou eenmaal nieuwsgierig aangelag en we zien altijd beneden nog verhalen achter bepaalde triggers. Maar dit is wel heel erg leuk, dat zich ook een zwak is voor bruidskleding. Ja. En maar, de heeft nou tegen mij gezegd, dit geloof in het instituut wat het huwelijk is, om het pleetje rond te maken. Hessen een jurk waarvan ze zegt van nou die zou ik toch nog wel willen dragen op mijn... Nee. Ik heb mijn eigen trouwjurk, die ik ooit heb gehad. Die heb ik, dus ik ben begonnen, daar heb ik een carnavalsoutfit van gemaakt. Daar heb ik een sneeuwkoningin van gemaakt.
En ik kreeg heel veel aandacht door. En toen moesten mensen te vragen van ja, hij zit in trouwjurk. En zo ben ik langzaam reclame gaan maken. Zo van ja, als iemand een trouwjurk over heeft, die wil ik wel. Wat is er dan met dood? Ja, dat weet ik niet. Maar dat zijn geen jurken dat zijn meestal van die puze jurken. Nee. En ik trouw, als ik ooit trouw, ook niet meer in een trouwjurk. Ja, dat ben ik te oud voor. Dus zo oud als ze dit vult, toch? Ja, dat weet ik. Volgens mij vult ze dit niet zo oud. Nee, maar wel een trouwjurk, denk ik. Maar goed, de tijd zal leren, ik weet het niet. Wie hoort die de man? Harry. Harry. Ja. Wat is met Harry gebeurd? Harry is gestorven aan blaaskanker. Ja. Is lang krank geweest? En de kanker een jaar en 3 maanden. Ja. Maar alleen maar slechte berichten. Het ene, we hebben eigenlijk in dit jaar, ja, niet echt hoop gehad op genezing. Het ging altijd Geen enkel moment? tegenwindje. Nou ja, het gaat van 3-4 weken en dan waren we wel gaat. Dus dat was niet zo'n leuke tijd. Maar hij heeft het wel heel dapper gedragen, heel knap. Ja. Heb je het, we zijn bijna klaar hier, loopt ding naar rust. Heb je het met z'n tweeën nog gehad voordat hij stierf over die leven? Heb je het toch nog over gehad, over nieuwe relaties voor dik of zo? Nee. Niet? Nee. Zo van dat hij zou willen dat ze weer opnieuw... Nee, dat waren te pijnlijk onderwerp. Oké. En zelf had ik er ook niet de behoefte aan durven te praten, want ja, mijn kop stond er natuurlijk gewoon niet nog. Want dan zit ze in een situatie waar ze niet wil zijn. En dan ga ze niet over een nieuwe eventuele liefde praten, tenminste weet je niet. Nee. En stijgt ze er ook niet bij stil, wat hij ervan gevonden zou hebben? Nee, eigenlijk niet. Hij is er niet meer helaas en ik moet verder met mijn leven. En ik wil gewoon gelukkig zien. En dat huurt nu in dit geval Nicobien. Ja, want het is toch ganz anders als je een partner hebt zodat ze alleen is. En dan heb ik ook kinderen, maar dat is toch anders als je een maatje hebt, sneeuwdig. De straal zit wel uit, vind ik. Oh ja? Ja, dat ze lekker in die vel zit en dat ze het geluk wel weer gevonden is. En ik mijn Sonische kleren aan heb. Ja, luister, de klussen dus je niet in een... En de Sonische kleren, net ik klap. Nee, en ook niet in een trouwjurk. Nee, nee, nee.